Vanochtend heb ik een pakje gekregen van, Sasha Marchetti, oftewel Giro Marchetti, uit Amerika. En het is veel sneller gekomen dan wat ik verwacht had. Dus ik ga het uitpakken. Kijk. Eigenlijk binnen 10 dagen, of nog geen eens 10 dagen, gearriveerd. En het gaat om een mini Lululemon. Kijk eens, een heel schattig buideltje. Gilded Reverie Lululemon. Het staat erop. Kijk, dat staat erop. En dat zijn ze. Mini, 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 mini. In de vorm van een kreeft. Want dat heb ik opgegeven, wat voor sterrenbeeld ik ben. Want toen heb ik gezegd, ik ben een kreeft. Kijk. Ik ga het even laten zien. Hier een Marchetti. En ondertekend zelfs. En de mini Lululemon kaartjes. Zie je? En dat is heel erg handig. Omdat ik daar iets mee ga doen. Dat is namelijk combinatiekaarten maken. Kijk, daar zijn ze gewoon allemaal. Het enige dat ik denk, hé, er zit geen hoesje bij. Dat had ik wel fijn gevonden, want het is €65. En er komt er nog eens verzendkosten bij vanuit Amerika. Dus je bent wel zo'n €85 kwijt. Dus had ik wel leuk gevonden of logisch gevonden als er een mooi doosje bij zat. Maar dat zit er niet bij. Nou, in ieder geval wel een kleedje. Dat wel, dat zit er wel bij. Dus daar kan ik het wel op doen. Ik mis dus wel, ja, daar ben ik eerlijk in. Ik mis een doosje. En zeker voor dat geld. Zo, dus dit zijn ze. Nou, dit wilde ik eigenlijk al een aantal jaren hebben. Dus het is leuk dat het er nu eindelijk is, zeg maar. Goed, dan ga ik dus combinatiekaarten meedoen voor jullie van de Lululemon. Want dat heb ik eigenlijk nog niet eerder gedaan. En niet eerder echt besproken. Of in die zin dat ik ze allemaal één voor één heb besproken. Nou, dat ga ik sowieso doen. Dat had ik al gezegd in een vorige video. En dat ga ik sowieso doen. Dus dat houden jullie te goed van mij. Ik vond het leuk om dit met jullie te delen. En ik zou zeggen, tot de combinatiekaarten.